Venraynaar niet naar Syrië? Hebben acties tegen bomenkap zin? Het is vandaag 28 november. Dit is het Pelemaasjournaal. Op deze laatste vrijdag van de maand gaat Pelemaas TV weer in gesprek met de burgemeester. Onder andere over de bomenkap, vogelgriep en de vermoedens dat een Venraynaar naar Syrië is vertrokken. Daar ben ik alweer. Welkom. Ik weet al niet meer de hoeveelste keer het is inmiddels. Maar ik heb weer een aantal vragen voor u. En te beginnen met de vogelgriep. Dat is een uitbraak in Nederland. En vorige week werd ook bekend dat Venray de gemeente is met de meeste kippen. Ja. Dat is al een tijd zo. Ja. Zijn er dan ook echt veel zorgen en maatregelen voor een mogelijke uitbraak? Ja, voornamelijk dan bijvoorbeeld in IJsselstein, waar heel veel kippen zitten. Ja, natuurlijk zijn er zorgen. Hè? Als je de gemeente bent waar de meeste kippen verblijven, dan heb je natuurlijk zeker je zorgen over hoe dat af gaat lopen met de vogelgriep. En maatregelen, de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit heeft in samenspraak met het ministerie een aantal maatregelen afgekondigd. Daar houden wij ons uiteraard ook aan. Onze landsdeel houdt zich daar ook aan. Dat is ook in het belang van de branche. Dat betekent onder andere beperkingen ten aanzien van het vervoer, voorschriften ten aanzien van hygiëne en schoonmaken van bedrijven en auto's die een bedrijf hebben bezocht. Dus, en het is ook in het belang van de branche dat we ons daaraan houden. En ik heb ook zeker de indruk, de overtuiging dat men zich daaraan houdt. Dus meer dan dat we nu doen, kunnen we niet doen. Maar dat is geen enkele garantie dat het ons bespaard zal blijven. Dus in die zin zorgen, ja zeker. We zullen heel blij zijn als het ons bespaard blijft. En heeft u daarover ook contact met de pluimveebedrijven hier in Venray? Nee, op dit moment nog niet. Uiteraard wel via het ministerie dat we intensief contact hebben over de maatregelen die moeten worden genomen. En het is ook inderdaad heel goed om met de branche zelf in contact te treden. Maar het is al heel moeilijk om zo'n bedrijf te bezoeken natuurlijk. Want dat gaat ook alweer gepaard met een aantal barrières. En zo hoort het ook, om de hygiëne te bevorderen. Maar het contact met het bedrijfsleven op dat punt in het algemeen is altijd erg goed. Dus wat dat betreft denk ik zeker dat we in goed overleg deze moeilijke tijd zeker moeten kunnen doorkomen. Ja, en bijvoorbeeld er zijn natuurlijk ook mensen die thuis kippen hebben. Moeten die zich nou in Venray zorgen maken? Ja, ik denk dat ik de kop in het zand zou steken als ik zou zeggen, nou maak je zich vooral geen zorgen. Ja, alle vogels en alle kippen, alle pluimvee kunnen daar slachtoffer van worden. Dus het is wel zaak dat iedereen zich ook houdt aan de voorschriften zoals die worden uitgevaardigd. En ook zijn eigen pluimvee goed in de gaten houdt. Maar er zijn hier niet extra speciale maatregelen? Jullie houden je gewoon aan landelijke maatregelen? Ja, het heeft ook niet zoveel zin om extra speciale maatregelen te nemen. Wat kun je nog meer doen dan dat we nu doen? Dus de landelijke maatregelen die houden we ons allemaal aan. En die zijn ook gedimensioneerd op gebieden als het onze. Dus we moeten ervan uitgaan dat er mensen die er veel verstand van hebben goed over hebben nagedacht. Duidelijk. Het volgende onderwerp, het zijn allemaal wat lastige onderwerpen dit keer. Maar het gaat over jihadgangers. Ja. Vorige week vertelde hoofdofficier van Justitie Roger Bos in Avondgasten dat er 7 Limburgers naar Syrië zijn afgereisd, waaronder ook 1 Venraynaar. Zijn er jongeren uit Venray naar Syrië of Irak afgereisd? Is dat bij u bekend? Ja, nou even een kleine nuancering. De hoofdofficier heeft niet gezegd, voor zover ik dat helemaal kan nagaan, dat er met zekerheid een 7-tal Limburgse jongeren zijn afgereisd naar dat gebied. Hij heeft gezegd dat een aantal jongeren inderdaad zijn afgereisd, maar dat ook van een aantal andere jongeren het zou kunnen zijn dat ze zijn afgereisd, want die jongeren zijn plotseling verdwenen uit het beeld. En er zat ook een jongen uit Venray tussen. Nou, die jongen uit Venray was ook een van die jongeren waarvan we niet zeker wisten waar hij verbleef. Dus die zekerheid die is gesuggereerd was er niet. En op dit moment heeft het er ook alle schijn van dat het iemand betreft die niet naar Syrië of dat gebied is afgereisd. Maar waar is die jongen dan? Nou ja, u kunt zich voorstellen dat ik daar niet alles over kan vertellen. Maar de berichten die ik nu heb gekregen zijn zodanig dat we ervan uit mogen gaan dat betrokkenen niet in dat gebied zitten. En zijn er eigenlijk andere signalen over radicaliserende moslimjongeren in Venray? Op dit moment niet.
Dat neemt niet weg dat we er heel alert op zijn. Dus we hebben ook contacten met de sociale infrastructuur in Venray. Uiteraard ook met het Openbaar Ministerie en de nationale diensten die er extra op letten. Op dit moment zijn er geen echte concrete aanwijzingen. Maar wij blijven wel erg alert, want Venray is een vrij grote gemeente. En als je puur statistiek bedrijft, mag je aannemen dat in Venray potentieel dit soort situaties zich ook kunnen aandienen. Ja, want dan vraag ik me af, hoe ontstaat zo'n vermoeden dat deze jongere dan naar Syrië is afgereisd? Dat ontstaat niet zomaar natuurlijk. Nee, dat heeft te maken met hoe gedraagt de jongere zich gedurende een aantal maanden voordat hij verdwenen is. Welke uitlatingen doet hij? Hoe ziet zijn omgeving dat? In welke kringen begeeft hij zich? Dus van tevoren kun je wel signalen oppikken die daar een indicatie voor zouden kunnen zijn. Dus op dat punt moeten we allemaal heel alert zijn. Zijn er dan signalen vanuit zijn omgeving hier bijvoorbeeld bij de gemeente gekomen? Nou, ik kan daar niet al te veel over vertellen. Het kan zijn dat iemand plotseling zeg maar verdwijnt, er niet meer is. En dan moet je gaan nadenken, waar zou die naartoe gegaan kunnen zijn? En dan moet je een puzzeltje gaan leggen van hoe heeft hij zich de afgelopen weken, maanden gedragen? En zou het zo kunnen zijn dat? Nou, dan begint dat met wat vermoedens. En dan moet je daar dus informatiediensten achteraan gaan zetten. Maar is het dan niet een beetje vroeg om dan al te melden dat deze jongeren misschien naar Syrië zijn afgereisd? Want dan krijg je natuurlijk weer het idee wat door de media ontstaat en dan commotie of misschien ophef onder de bevolking. Ja, precies. Dat is altijd een moeilijke afweging. Daar zitten we in het openbaar bestuur vaak mee. Dat je dingen weet, maar waarvan je denkt, nou, het is niet handig om daar in het openbaar over te praten, want dan krijg je alleen maar meer onrust. Dus voordat je iets vertelt, moet je toch met enige zekerheid iets kunnen vertellen. Als ik het goed heb begrepen, heeft de officier van justitie op dat punt ook wel een voorbehoud gemaakt. In de zin van, het zou kunnen zijn dat hij zich zo heeft uitgelaten. Ja, je kunt je altijd afvragen, is dat verstandig of is het niet verstandig? Je moet er ook wel rekening mee houden, al zou hij het niet zeggen, dan kunnen anderen dat ook gaan roepen. Hè? Het zou zo kunnen zijn. Dus soms is het gewoon verstandig om als openbaar bestuur daar wel een mogelijkheid voor open te houden, zonder dat je daar zekerheid over kunt bieden. Maar ik ben het met u eens. Het is altijd een hele moeilijke afweging. En wat je als openbaar bestuur, je wilt toch graag transparant zijn, je wilt de burgers gewoon eerlijk tegemoet kunnen treden. Maar soms moet je het moment en de manier waarop je iets vertelt wel heel goed doseren. Ja. Maar deze jongere, waar we het over hebben gehad, die is dus niet naar Syrië afgereisd. Dat is het bericht dat mij heeft bereikt. En we houden dat heel goed in de gaten. Oké, nou dank u wel. En het laatste onderwerp is de bomenkap. Dat is wel een beetje een hot item in Venray. Sinds enkele weken is gestart met die kap van 850 bomen. Een bezuinigingsmaatregel. En op dit moment wordt het dus eigenlijk zichtbaar voor bewoners. En komt er ook steeds meer weerstand, actie. Meerdere mensen komen in actie. En mijn vraag is eigenlijk, maken zij kans met hun acties? Kan er nog iets aan gedaan worden aan die bomenkap? Ja, laten we even gewoon de feiten nuchter onder ogen zien. Het is 2 keer uitgebreid in de gemeenteraad ter sprake gekomen. En 2 keer heeft de gemeenteraad eigenlijk deze actie of deze ingreep ook ondersteund. Dus ja, dan moet je wel constateren dat langs democratische weg iets is besloten. En dat gaat dan tot uitvoer worden gebracht. Waar ik wel alle begrip voor heb natuurlijk is, op het moment dat je een boom gaat omzagen, dan zie je dat. En als je daarnaast woont, kan ik me heel goed voorstellen dat dat niet door iedereen als even leuk wordt ervaren. Natuur en groen en bomen, die zijn er om als het even kan te laten staan. Niettemin, er is een besluit genomen. De straten die het betreft worden ook als het goed is tijdig geïnformeerd daarover. En het komt inderdaad voor dat wanneer men geïnformeerd wordt en in contact treedt met de gemeente om uit te leggen dat het in dit geval misschien niet zo verstandig is om deze bomen te verwijderen. Dat alles nog eens op een rijtje wordt gezet. En inderdaad wat op een andere manier gaat gebeuren dan we hadden gepland. Niettemin, ik denk dat ik de mensen ook weer niet al te veel hoop moet geven. We moeten gewoon onder ogen zien dat een aantal bomen toch op de planning staan om te verdwijnen. In een aantal gevallen kan door argumentatie dat worden verhinderd, maar in een heel groot aantal andere gevallen niet. En als mensen het idee hebben dat op hun plek
door argumentatie tegengehouden kan worden? Wat moeten ze dan doen? Treed in contact met de gemeente en probeer in ieder geval, als dat aan de orde is, aan te tonen waarom het in dit geval niet verstandig is. Ik wil daarmee overigens geen valse hoop wekken, want die indruk moet ik ook niet al te hard onderstrepen. Het is een bezuinigingsmaatregel. Ja, is dit de enige mogelijkheid om te bezuinigen? Zoveel bomen kappen, waaronder ook gezonde bomen? Ja, ik heb nog nooit een bezuiniging meegemaakt waar iedereen blij om was. Bezuinigingen zijn nou eenmaal, doen altijd pijn. Althans de meeste. En ja, voor iedere alternatief krijgen we natuurlijk wel andere mensen die zeggen, ja, maar dat kan toch niet de bedoeling zijn. We leven nou eenmaal in een tijd dat we heel erg voorzichtig moeten zijn met de uitgaven die we doen. Dat we iedere euro moeten omdraaien. En dat we ook echt alles moeten proberen om de begroting sluitend te krijgen. En dat was ook voor 2015, zoals u uit de begrotingsbehandeling hebt gezien, geen gemakkelijke opgave. En ja, voor het openbaar bestuur zijn de tijden niet royaal. En dat betekent dat we echt dit soort bezuinigingsmaatregelen zullen moeten nemen. En nogmaals, ik heb zolang als ik bij de overheid werk nog nooit meegemaakt dat een bezuinigingsoperatie leidt tot hulde, applaus en bloemen. Iedere bezuinigingsoperatie is pijnlijk. Dat spijt me ook heel erg. Ja, wat zou u dan bijvoorbeeld tegen mensen willen zeggen die er eigenlijk helemaal niks van snappen dat deze bomen allemaal weg moeten? Ja, ik kan alleen maar zeggen dat ik volop begrijp dat het pijn doet wanneer de decoratie en de gezelligheid van een straat dreigt te verdwijnen als er bomen worden gekapt. Ik zou dat zelf ook heel vervelend vinden als een boom wordt gekapt. Maar ik kan niet anders vragen dan om een stukje begrip ook. Want die bomen worden ook niet helemaal voor niks gekapt. Het gaat ook om dat bomen schade aanrichten aan het wegdek en ook tot verkeersonveilige situaties leiden. Dus in die zin zit er wel een verhaal achter. En we moeten nou eenmaal als burgers, dat heb ik ook, ik ben ook een burger van dit land. Ja, soms moet je ook een zuurtje accepteren. Dus de tijd van louter zoetjes en positief nieuws is helaas voorbij. Dus ik kan die mensen niet, ik kan niet voor die mensen toveren van nou, dan gaan we dat nu te niet doen. Dan zou ik jokken en dan zou ik ze bedriegen. Ik kan alleen maar vertrouwen op het feit dat we met z'n allen onder ogen zien dat bezuinigingen nou eenmaal altijd pijn doen. En waar we het ook zoeken, het zal nooit fijn zijn. Dat begrip, daar kan ik niet anders dan daar een appel op doen. Nou, duidelijk. Ik wil u heel erg bedanken. Het waren, wat ik al zei, drie zwaardere onderwerpen eigenlijk. Ja. Niet zo heel erg vrolijk. Hopelijk volgende keer wat andere onderwerpen weer. Hopen. Ja. En u bedankt en tot de volgende keer. Graag gedaan. Tot ziens. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Maandag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Morgen wordt droog en vrij zonnig weer. De wind is matig en het wordt maximaal zo'n 7 graden. Zondag wordt het iets kouder met 5 graden en kan het in de nacht licht gaan vriezen. Dankjewel voor het kijken, een heel fijn weekend en graag tot maandag.